En dan nou de Fjouwer-maai-projecten. Ik ben zelf net zo goed in getallen, maar sommige getallen met je angst wel onthouden. 14.000 Nederlandse Joodse bijen binnen onberacht door de nazi's in de oorlog. En haar portretten spelen nou een grote rol in een speciale uitviering van het requiem van Mozart hier op Jouwer. De nou 83-jarige Alfons Catan wist als 12-jarig jonkje de oorlog te oorleven en hij schreeuwde dit boek oer. Daarover haast meer, we beginnen nou eerst hier op Jouwer. De foto's komen uit het Moonske boek In Memoriam. Guus Luiters die er 4 uur om alle namen van de 14.000 bijen te achterhellen die het omkwamen in de Duitse vernietigingskampen. Aline Pennewaard joeg zijn 400 bijen naar een gezicht. We vonden het nou heel belangrijk om dit hier eens een keer te kiezen voor dezelfde leeftijdscategorie. Het zijn alle keer jongeren tot 17 jaar die verstorven binnen, die vermoord binnen in de kampen, bij vergast. En daar wie nooit ze zijn uit beeld, ze hebben geen gezicht meer. En dan ben maar de voortgezet onderwijsinstellingen, Pornego en OSG 7 Wolden, hebben een soort project dat die foto's onder de aandacht komen van de BN. Ante tronum, coget omnes ante tronum. Non sapebit et natura, cum resurget creatora, unicanti. Het concept is bij mij slangen op het moment dat mensen zitten van dat het rakken heeft. En de kroon, zo wijzen, dat de bijen zitten van wow, dit zo kent ik. En dit komt wel heel dichtbij. In april werd het boek Slagboom tussen dood en leven van Alfons Catan presenteren. Hij beschreeuwt hoe hij als Joods bijen de oorlog oorlibbe. 3 andere Joodse bijen uit zijn kwaleklasse kwamen net waarom. Ja, er is een hele bloeiende Joodse gemeenschap aan het begin van de oorlog. In 1941 waren er nog zo'n 664 Joodse mensen en na de oorlog kwamen er zo'n 50 van waarom. Dus dat is een drama waar zonder weergeven. Catan wenne in de Ljouwerter Transvaalbuurt. In de oorlog werd door een buurtbewoner vastgelegd hoe de Joodse inwoners uit die buurt door de politie ophellen waren. Op 29 juli is het 70 jaar geleden dat er op deze plek, hier, een overvalwagen van de Nederlandse politie verscheen. Mijn vader is meegenomen en ik heb hem niet meer gezien. Een paar dagen later moest mijn moeder zich bij de SD, de Sicherheidsdienst, melden. En toen heb ik haar nog 1 keer voor de gevangenisramen gezien en daarna niet meer.
Vanaf dat moment is er een schaduw over mijn leven gevallen, waar ik lange tijd niet van bewust ben geweest. En dat heb ik een tijd volgehouden, tot langzamerhand het bij mezelf ging doordringen dat ondanks mijn kunnen functioneren in de maatschappij, dat het toch niet compleet was. Ik denk dat Catan op een hele bijzondere wijze weerjoen had wat in die oorlog gebeurd is. Zijn oorden, Joodse mensen, net het jodendom praktiserend, want ze waren net orthodox, maar ze waren humanistisch, voortvierd naar de kampen. Hij is op een, wat hij zelfs neemt, een miraculeuze wijze, is hij ontsnapt, maar vrijlitten uit Westerbork. Dus dat is heel bijzonder dat op die wijze dat hij dat verhaal verteld had. Op 13 april waren de ontiens onze ouders 2 tingstjen voor het huis der lijn. En naarmate ik op papier stelde voor mezelf, werd ik wel bewust dat wanneer ik het goed deed, ik hoop dat ik het goed heb gedaan, dat ik daarmee iets zou kunnen inbrengen voor bewustwording van de huidige generaties en daarna. Ik vond het wel bijzonder en ik denk dat meneer Catan er ook wel van heeft genoten. En ja, dit was wel een hele mooie dag voor hem. Het toch blikken dat er op de jouwer bename oudere mensen op het concert aankomen. Ja, mooi. Ja, dat is mooi. Prachtig, schitterend. Fantastisch, ontroerend. Ja, ik vond het wel indrukwekkend, zeg maar, met de diavoorstelling. En het zijn toch kinderen die er niet meer zijn, die je dan in die diavoorstelling ziet. En dat is wel bijzonder, zeg maar. Ik moest altijd naar die beestje. En dat vond ik heel verdrietig. Ja, dan kreeg de trend nog van een negen, hè. Het concert op een jouwer is dien, dus daar kun je net meer heen. Maar ik kan je nog wel even attent maken op een peroren voor project dat je nog wel heen kan. Op 6 mei begelijks iepen het in Snits in de Martini-kerken een grote tentoonstelling Sporen van Joods Libben in Snits. Op 4 mei kunnen jou in Arge Smellingerlaan luisteren naar verhalen van mensen die ter onderdoek binnen. Dit is het affiche. Alle gegevens die binnen wel te vinden op de website van Arge. De volgende. Het Verzetsmuseum in Ljouwert vraagt jou om eens even na te denken wat jou nog in een huis hebben wat maar de oorlog te krijgen had. Smiet het net voort, maar breng het naar het Verzetsmuseum. Op 3 mei kun je daar te lenen met het spul. Nou, en daar komt het snijden 6 mei eerder een documentaire op Omroep Friesland over keertsers in de oorlog. Marijke Jongbloed die zocht uit hoe het ziet, maar die keertsers die het oordwaarden om een protestactie uit te vieren terug oranje shirtjes aan te loeken. We loeken ze dus om. Er komt bericht van het veld. Er wordt op u wachten. Maar wij wachten op een tweede signaal. En dan de opkomst. Uit de hoeken van het veld. Alle draaien tegelijk. Krijgt als vorig hier wordt het deer stil. En dan gaan er mensen staan. Het blijft stil. Meerdere volg je. En dan applaus. Het wordt een duidelijke demonstratie. Terug us wie het een bewuste handeling wist. En het resultaat is zo overweldigend dat er nou voor u een extra hindernis op een waai naar de ONC geluid. We moeten nou winnen.